Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Draakje vleenen. Marieke had op zolder een grote draak vonden. Net een griezelbeest, maar een vlieger om uit het draakje vleenen. Hij had van haar broer west, maar die doet er niet meer mooi. Dat nou mooi Marieke hem ha. Het is een hele krutte, kleurige draak. Het waait joert dat het rikkert. Prachtig waar om de draak op te litten. Hoi Pier, zie wat ik ha? Kies mij? Op het sportveld kunnen we me opletten. Ja, leuk. Maar ik moet eerst de hoen uitletten. Oh, bijke keer wel mij. Kinderen op het sportveld lekker omvlenen. Oh, dat is ik zo. Ik in mij. Ik zal me even aanmelden. Een kwartierke letter binnen Marieke en Pierel op het sportveld. Marieke rolt het touw uit dat op een haspeltje zit. Pier had de hoen los en gooit een tennisbal zo vier dat er kind het veld door. Pak hem. Bijke draaft er voort als een wild achterom. Waait het net de hut? Het stwarm het has, man. Dat is juist goed. Het is een grote draak, jongen. Mijn broer zei, hoe harder het waait, hoe beter het wordt. Hij kan wel stikken waaien. Nee, dat valt wel wat ta. Bijke wordt helemaal gek van die wien. Zo, Bijke. Pak hem. Pak hem, Bijke. Wist wat ik grappig vind? Een draak moest opletten en een hoen moest uitletten. Wat is daar grappig hoor? Samar, daar betocht ik er niet in. Was toen de draak beet horen? Dan ren ik met je touw achteruit. Oké, die kant uit. Mast in de wien oprennen. Ja, dat weet ik echt wel, koekenbakker. Houd mij goed heeg. Ik krijg al lamme jerms. En volgens mij waait het de hut. Klaar? Als ik ja op, moest hem loslaten. Ja. Het slag het in één keer. De draak shit als een raket omheeg. Wauw! Hij doemt het nou heeg in de lucht. Marieke had houden en keren om hem beter te houden. Zo straks die het touw. Goed, hé. Ja. Maar hij squat wat te vallen. Ik krijg hem net stil. Ik zei die al, het waait de hut. Als ik mij de wie mij in, dan wordt het wat beter. Mij kijk eens. Ja, goed. Het touw door mijn zeer onder hond. Zo. Haast hem. Hoort een beetje. Oef, wat een kracht, sis. Wat squat dat ding? Kaffee, was maar de wie mij draven. Dan dat het minder zeer. Pier en Marieke draven het veld door. De draak doen ze het voor haar niet. Maar als ze weer rondzillen in een wien op, dan kan ze de draak haast net mooi krijgen. Ik weet wat. Wij binnen het touw om Bijke zijn halsbal vast. Als ik het baltje dan voortgooi, gaat Bijke nog achterom. Die kan wel in de wien opkomen. Ken dat wel? Je wist wel. Bijke. Bijke, kom hier eens. Braaf. Bijke, zit. Zit. Hij kan wel smoren. Oh nee, jong. Dat valt wel wat daar. Hij loopt zelfs ik altijd als een kek onder riem. Hij kan wel wat haar. Mooi. Zo. Baaske biedt even een touwtje om in halsbaan. Leuk, hè? Zit het goed? Wat dat Baaske hier? Een baltje, Bijke. Let op. Daar zit er. Pak die bal. Pak die bal. Bijke draaft voort achter het baltje jongen. Maar het valt hem nog net ta. Hij komt haast net vooruit. Sas wie rint dat, maar die vlieger in de wien op. Oh nee, Pier. Wat zin. Bijke! Stop! Oh nee. Oh nee. Maar Bijke stopt het net. Bijke kan het stopje. Zijn pootjes staan net langer op een groen. Hij zweeft en in neemt de vlieger hem mooi omheeg. Hij vlucht over de voetbalgoal heen, liek op de hege biennenta. Oh Pier, wat nou? Hij komt als in de bemel. Bijke!
Oh, shit dan! Daar is de sa! Hij hing het in de beam! Hoe mag dit nou? En mijn draak! Waar is die? Ja, die hing het aan de andere kant. Maar we moeten bijken redden, oor smoorter. Die hekkels zijn weer met de liederen! Nee, kom, de draak. Als we die losmeidje, zal ik het bijk ook wel weer naar onderen. Kom mij. Beide bijen draven om de bjemmen heen. Aan de achterkant hing het de draak in de takken. Ze kunnen hem krek trekken. Pier squat de draak naar onderen en maakt het touw los. Het zit hem tussen de vingers terug. Auw. Aan de andere kant joggen ze bijken naar onder een zakje. Hij komt mooi op de poortjes te lonen en stutsie giezelend rint er naar Pier en Marieke toe. Het touw sleept achter hem aan. Als ze even laten thuiskomen, stiet Marieke haar memmel op een uitkijk. Nou, ik zoek krek naar hem ta. Ik was er wat ongereisd. Het waait zo hut. Ik dacht die band die keer wel in een slingert waaien. Valt wel wat tijd, hè? Al in de hoen die haast voortwaait. Ja, maakt je dat de kot maar wie is? Nou, wat is ze? Wat is dat? Dat is weer. Ja, een rare been.